Like challenge! Like deze video als jij kan lezen welk geheime woord er op het schoolbord staat en laat dat woord dan in de comments achter. Hier achter mij staat op dit moment nog niks, maar aan het einde van deze video wil ik hier de allergrootste Roblox school ever hebben. En terwijl ik die zin uitsprak, hebben we eigenlijk al een mooie basis gelegd met zelfs ons eerste klaslokaal. We gaan voor fotografie. En als we daar dan naar binnen lopen, dan moeten we dus... We hebben geen geld meer. Maar dan moeten we dus dingen neerzetten. Hier hebben we bijvoorbeeld een megafoon. Waar staat hij? Ah, dat is dat ding. Dat is zeg maar waar de directeur van alles kan omroepen. Oké, volgende klaslokaal. Laten we gaan voor Frans. Laten we beginnen met het... Wat is dit? Oh nee, we hebben nu al ons eerste propje. We krijgen muntjes als we het oprapen. Oké, laten we beginnen met een aantal tafels en stoelen in dit lokaal. Oh, dat ziet er goed uit. En volgens mij zie ik... Oeh, onze eerste leerling. En die is best wel creepy eigenlijk. We kunnen wat decoratie kopen. Oh, dat is gewoon een megacamera. Stel voor je moet daarmee filmen. Ah, kijk, hier hebben we onze tweede leerling. Wacht eens even, een jetpack? Een leraar met een jetpack? Ja, natuurlijk. Oké, ik heb dus letterlijk een jetpack en dat is zo geniaal. Stel voor de leraar is te laat en hij komt ineens het plafond doorvallen. Ja, sorry jongens. Ik ben er hoor. Oh, dat zou geniaal zijn. Oeh, we kunnen VIP halen. Ja, dat heb ik nodig. Eigenlijk niet, maar ik wil het wel. En we hebben nu ons eigen aapje. Bedenk een naam voor ons aapje in de comments. Oh nee, we moeten hier weer de boel opruimen. Water, kijk eens aan. Zullen we eerst de lokale inrichten? Nee, wacht, de kluisjes. Die hebben we sowieso nodig. Aantal stoeltjes, nog meer kluisjes. Oké, we gaan voor het derde lokaal. En dat is deze hier zo. En weet je wat ik ga doen? Ik ga de lokale opnieuw laten rollen. Wat inhoudt dat we nu een legendary hebben. We hebben al fotografie, dus we gaan voor scheikunde. Kunnen we onze eigen drankjes maken? Oké, weet je wat? Laten we deze maar gewoon proberen gelijk helemaal in te richten. Want ik ben benieuwd hoe het er dan gaat uitzien. Wow, dat is een gaaf lokaal. We hebben een groen drankje. We hebben een blauw drankje. Een rood drankje. Dat is een beetje Rainbow Friends-achtig, dus ik ga er vandoor. Hey, we hebben hier een leerling chillen. Oké, we gaan voor het volgende lokaal. Oeh, nee, dat meen je niet. We hebben letterlijk het zeldzaamste lokaal van allemaal. Volgens mij is dit waar de directeur zich vooral verschuild houdt. Dit is zeg maar het beste lokaal, denk ik. Of eigenlijk niet voor de leerlingen, want als je hier komt, heb je waarschijnlijk iets stouts gedaan. En dan moet je met de directeur in gesprek. Maar we hebben dus nu het kantoor van de directeur. Dat ziet er goed uit. Ik heb mijn aapje even weggedaan, want... vond hem irritant. Hij is wel schattig. Bedenk een naam in de comments. Oké, we kunnen hier nog een klaslokaal kiezen. Ik heb geen idee wat dit is. Zullen we hem anders gelijk helemaal inrichten? Misschien is dat wel een leuk idee. Is ook heel onhandig, hè? Ik ben allemaal lokalen aan het ontgrendelen, terwijl de ene dan nog niet eens af is. Oeh, dit ziet er nice uit. Dit is denk ik iets van iets te maken met planten. Ik ben geen plant. We kunnen hier nog een klaslokaal kopen. Dat is een mega potlood en die moet ik opruimen. Volgende klaslokaal. Oeh, we gaan voor geschiedenis. Oké, dat is heel gaaf. Laten we snel naar binnen gaan en laten we even kijken hoe het geschiedenislokaal er after uitziet. Je weet wel, een before. En after. Oké, dat is volgens mij best cool. Oeh, dat is gaaf. Oké, dit vind ik een heel mooi lokaal. En wat hebben we hier? Oeh, dit is denk ik een soort van de aula. Dat noem je zo toch? Een soort van de hal met kantinespullen en zo. Nee, dit is iets compleet anders. Ben je serieus? Ik dacht gelijk dat we lekker pizza konden eten. Nee, dit is denk ik zeg maar zo'n plek waar toetsen worden gemaakt. En dan hebben we hier de juffrouw die wat informatie geeft over wat je moet opschrijven. Ik moet eerlijk zeggen, het ziet er best wel goed uit. Ik loop even naar buiten toe. Hé, een trap. Hadden we dat nog niet? Oeh, dan kunnen we naar de tweede verdieping. Oké, wacht. Ik loop eerst even naar buiten toe. Wauw. Oké, 3 minuten geleden of zo was onze school een stuk kleiner. Laten we anders buiten het even allemaal wat mooier maken. Ik bedoel, het is natuurlijk het belangrijkste dat het er in de school goed uitziet. Maar iets zoals een parkeerplek, dat kan ook wel handig zijn voor de leraren die met een auto komen. Oké, buiten is alles af. We hebben nu een klok op onze school. Wat hebben we hier? Een owner door. Ah, dat is heel chill. Kijk, als we die aanzetten, dan kan niemand er meer door. Wacht, wat? Dat is iemand die op mij lijkt qua outfit met een piggy hoofd. Oh, we hebben zoveel leerlingen. Dit gaat echt goed. Wacht eens even. Wow, wacht even. Dit is raar. Dit is raar. Voor wie werk jij? Oh man, je maakt een grap. Jij bent zo knap. Maar even serieus, dit is... Ik wou zeggen zoek de verschillen, maar dit is letterlijk mijn skin. Oh. Dat is raar, oké. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Weet je, laten we dit lokaal maar gewoon snel afmaken, anders kan ik hier ineens les krijgen. Hey, ik zit wel in het goede lokaal. Fotografie, filmen, het komt een beetje overheen. We hebben hier een green screen, wat in mijn geval echt super onhandig is, want ik ben zelf groen. Dus zeg maar een green screen, het idee daarvan is als je een foto of een video voor een groen doek maakt of een groen scherm, dan kun je de achtergrond wegmonteren, wegediten. En dan kun je er alles plaatsen wat je wil. Alleen omdat ik zelf groen ben, ga ik dan letterlijk geen gezicht en geen outfit meer hebben. Dus ja, het is niet zo handig voor mij. Laten we ons Frans lokaal even afmaken, want ik heb zin in kazantjes en stokbrood. Dus we plaatsen een aantal postertjes, een aantal tafeltjes en stoeltjes. Hier even een schoolbordje. Het ruikt alleen niet naar kazantjes, het ruikt naar boeken. Oké, we hebben hier nog een aantal kluisjes. Hier hebben we nog een plant. Oh man. Ik ben ook gewoon overal overheen aan het lopen en ik check eigenlijk niet eens wat ik aan het neerzetten ben. Maar toch, hier nog een aantal kluisjes. Elke keer als je er dus iets nieuws bij haalt in dit spel, dan zorgt dat ervoor dat de muntjes die je verdient meer worden. Heb ik dit trouwens al helemaal afgemaakt? Oh nee, het schoolbord ben ik vergeten. Dat is wel belangrijk. Oké, nu hebben
hebben we het volgens mij af. Zie ik mezelf hier niet weer, want dan ga ik huilen. Ik vind dat serieus creepy. Oké, volgens mij hebben we deze verdieping af. Eerst even dit boekje weer meenemen. Het zou wel gaaf zijn als we aan het einde van deze video de school helemaal af hebben. Maar ik denk dat dat wel een beetje fanatiek is. Wat we wel gaan doen, is een nieuw klaslokaal. Informatie en technologie. Hey, dat vind ik een interessante. Okay, laten we naar binnen gaan om te kijken wat we hier allemaal kunnen neerzetten. We hebben een leraar. Ik had wel cool gevonden als het een robot was. Technologie. Dat is een mooi lokaal. Leraar! Wat zie ik nou? Je pennendoosje is omgevallen. Niet cool. Okay, we gaan naar buiten. Ik wil eigenlijk gewoon nu eerst alle lokalen doen. Ik vind dat super leuk om te kijken welke we kunnen krijgen. We gaan voor drama. Nee! Dat vind ik vreselijk. Snap je? Drama. Gewoon drama. Volgens mij krijg je dan een rol. Dan wordt er bijvoorbeeld gezegd, jij bent een bakker en je stokbrood is verbrand. En dan moet je daarnaar acteren, want het is drama. Het gaat om acteren. We ruimen dit water eventjes op. Nou ja, ik zou het niet drinken van de grond, maar toch. Hey, daar gaat onze eerste speler in het dramalokaal. Dat is leuk. Laat trouwens in de comments weten, wat is het allerleukste schoolvak ooit? Oeh, art. Dat is kunst. Hey, dat vind ik wel serieus heel nice. Ik ben echt heel benieuwd hoe dat eruit gaat zien als we hem af hebben. Dus laten we alles eventjes neerzetten. Ik verwacht sowieso een hoop verf. En ik verwacht een noob op het schoolbord. Nee, maar dit is een mooi lokaal. Ziet er kleurrijk uit. Oké, we gaan naar buiten. Eigenlijk was ik van plan om hier een Rainbow Friends school van te maken. Ik ben serieus. Ik wou dan iedere keer als een andere Rainbow Friends spelen. Maar weet je, nee. We gaan voor economie. Dan gaan we het hebben over muntjes. En centjes. Sowieso het favoriete schoolvak van meneer Krabs. 100%. Oké. Okay. Ik ben wel echt benieuwd of we zometeen dubbele lokalen gaan krijgen. Zou een beetje raar zijn, denk ik. Of hangt er vanaf. Als een school echt super groot is en er zijn super, super veel leerlingen. Dan moeten er inderdaad van hetzelfde vak wel meerdere lokalen zijn. Wat krijgen we hier? Engels, de wet of rocket science. Laten we daarvoor gaan. Dat is denk ik iets over raketten. Ik bedoel, het woord zit er letterlijk in. En we hebben een raket! En wij hebben trouwens een jetpack, dus dat past best wel hierbij. Ik denk dat dit mijn favoriete lokaal gaat worden, want ik wil een McDonald's openen op de maan. En voordat dat kan, moet ik wel eerst alles over een raket weten. Oké, we gaan naar buiten toe. We gaan even hier ook alle dingetjes neerzetten, de decoratie. En die prullenbakken zijn denk ik wel handig, want die leerlingen die smijten alles op de vloer hier. Oké, welk lokaal wordt dit? Oeh, we hebben een legendary. Oh, wacht, volgens mij weet ik wat dit is. Dit is dat je zeg maar dingen gaat smeden. En met smeden bedoel ik bijvoorbeeld je eigen zwaard maken of zo. Ik bedoel, het is een game. Ik ga niet zeggen je eigen paperclip. Dat zou saai zijn. Oh, dit ziet er cool uit. Oeh, de gymzaal. Oh, hier heb ik zoveel zin in. Ben ik de enige die het satisfying vindt om al die knoppen zeg maar in te drukken en dan er iets nieuws voor in de plek te zien komen? Ik vind dat zo gaaf. Oké, moet je zien. Kijk dan. Gaan we dat helemaal voor elkaar krijgen met het budget wat we hebben om het af te maken? Er is nog één knop. En dat is denk ik een voetbalgoal. Ja, het is gelukt. Oh nou, tenminste. Het gymlokaal is af. Oké, het moment is daar. De trap naar de volgende verdieping. We kunnen naar de derde verdieping. Oké, nieuw klaslokaal. Engels. Dat is handig. Oké, laten we gelijk het hele lokaal eventjes invullen met borden en Engels drop. Nee, ik denk niet dat het zo werkt. Nou, het ziet er mooi uit. Gewoon een basic lokaal. Het is ook voor een taal. Dus er komen niet echt heel veel tools bij kijken. Nou, volgende lokaal. Laten we gaan voor de wet. Dan kunnen we onze eigen wetten maken. Iedereen moet een meloenhanenkam hebben. Stel voor dat zou echt een wet zijn. Doe het. De wereld zou zo nice zijn. Echt. Kijk hoe dope dit is. Oké, volgende classroom. Oeh, nice. Houtbewerking. Dat klinkt wel leuk. Je eigen vogelhuisjes maken. Of een huisje voor mijn oma. Ik weet het niet. Gewoon iets waar dingen in kunnen wonen. Kijk dan. Allemaal houten planken en dingen. En ik ga er vandoor. Maar nu ben ik benieuwd wat hier zo meteen achter gaat zitten. Volgens mij kunnen we daar pas achter komen als we alle lokalen hebben. Dus we gaan door naar het volgende lokaal. Kablam. Het verbaast me serieus dat we nog geen enkel lokaal dubbel hebben gekregen. We hebben wel heel veel lokalen dubbel gezien. Maar tot nu toe, elk lokaal wat we in onze school hebben is uniek. Maar dit is het laatste lokaal voor deze verdieping. We hebben letterlijk zometeen een school waar je alles kan leren. Elke soort taal, elk soort vak. Dit is wel echt heel cool. En wat wordt dit? De kantine! Ja, dat is precies waar ik op wachtte. Pizza dag. Nee, wacht. Wij zijn natuurlijk de directeur in deze school. Dus laat vooral in de comments weten hier beneden. Wat is hetgeen dat wij elke dag in de kantine moeten hebben. Gewoon één soort eten en drinken. Misschien hou je gewoon van water met broccoli. Dat is nice, laat het dan weten. Maar wat hebben wij hier? Dit zijn alle chefs, denk ik. Nou, dit ziet er wel heel mooi uit, hoor. Ik moet zeggen, we hebben dit allemaal in één video gedaan en ik ben er best tevreden mee. Beetje vals gespeeld, dat is waar. Maar dat hoort erbij. Ik bedoel, dit is mijn school. Er moet vals gespeeld worden. De kantine is af. En nu moeten we dus hier alles nog plaatsen. De volgende verdieping! En deze is voor de volgende keer, als jullie in deel 2 willen. Bedenk een naam voor de school in de comments. Abonneer voor meer en adios.